Hallo, hoe gaat het vandaag? Hallo, het gaat goed. En met jou? Ook goed, dank je. Heb je drukke meetings vandaag? Ja, ik heb 3 meetings. Jij? Ik heb maar 1 meeting. Oh, dat is fijn. Waar gaat jouw meeting over? Over het nieuwe project. Interessant. Het projectteam is groot. In Nederland werken we graag in teams. Ja, dat merk ik. Vind je de werkcultuur hier anders? Ja, veel anders. Hoe dan? Hier praten mensen heel direct. Klopt, Nederlanders zijn direct. Ik vind het soms lastig. Je went er snel aan. Ik hoop het. Hoe is je familie? Ze zijn goed, dank je. Wonen ze nog in jouw land? Ja, ze wonen daar. Bel je vaak met hen? Ja, bijna elke dag. Dat is leuk. Hoe is jouw familie? Mijn familie is goed. Heb je kinderen? Ja, ik heb 2 kinderen. Leuk, hoe oud zijn ze? Ze zijn 6 en 8 jaar. Gaan ze naar school? Ja, ze gaan elke dag naar school. Vinden ze het leuk? Meestal wel. Wat doen ze graag na school? Ze spelen graag buiten. Dat is gezond? Ja, zeker. Wat ga je dit weekend doen? Ik ga naar het strand. Oh, mooi. En jij? Ik wil naar het park. Dat is ook leuk. Hou je van de natuur? Ja, ik hou ervan. Ik ook. Wat doe je graag in je vrije tijd? Ik lees graag. Wat lees je? Vooral simpele boeken. Goed om Nederlands te oefenen. Ja, dat helpt. Oefen je veel Nederlands? Ja, elke dag een beetje. Je spreekt al goed. Dank je. Nederland is een klein land. Ja, dat klopt. Heb je al andere steden gezien? Ja, ik heb Utrecht gezien. Mooie stad, toch? Ja, heel mooi. Ben je ook in Rotterdam geweest? Nog niet. Dan moet je eens gaan. Oké, goed idee. Hou je van musea? Soms. Dan is Amsterdam leuk. Ik wil daar ook heen. Je gaat het mooi vinden. Wat is jouw favoriete stad? Ik denk Den Haag. Waarom Den Haag? Het strand is dichtbij. Dat is fijn. En de stad is rustig. Dat klinkt goed. Hoe is het weer vandaag? Het is koud. Ja, het is winter. Ik ben niet gewend aan de kou. Nederland is vaak koud. En nat. Ja, altijd regen. Ik heb altijd mijn paraplu bij me. Slim. Wat eet jij meestal voor lunch? Gewoon brood. Nederlanders eten veel brood. Klopt. Ik mis warm eten voor lunch. Dat begrijp ik. Wat eet jij graag? Ik hou van pasta. Ik ook. En pizza natuurlijk. Ja, altijd lekker. Kook jij graag? Soms. Wat kook je graag? Soep of rijst? Dat is makkelijk. Ja, en snel. Hoe laat begin jij met werken? Meestal om 9 uur. Ik ook. Hoe lang werk je per dag? Ongeveer 8 uur. Ik ook. Vind je het werk leuk? Ja, best wel. Dat is belangrijk. Hoe lang werk jij al hier? 8 jaar. Wow, lang. Ja, het is een fijne plek. Vind je je team leuk? Ja, we werken goed samen. Dat voel ik ook.
Werken met jou is ook fijn. Dank je. Wat ga je na het werk doen? Ik ga boodschappen doen. Wat ga je kopen? Groente en fruit. Gezond? En jij? Ik ga mijn kinderen ophalen. Leuk moment zeker? Ja, altijd leuk. Wat kijken jouw kinderen graag? Ze kijken graag tekenfilms. Dat doen veel kinderen. Ja, klopt. Kijk jij ook series? Soms. Welke series vind jij leuk? Comedies. Ik ook. Heb je Netflix? Ja. Kijk je Nederlandse series daar? Soms, om te oefenen. Goed idee. Het is soms moeilijk. Je leert snel. Dank je. Wat is jouw hobby? Ik wandel graag. Wandel je elke week? Ja, meestal wel. Waar wandel je? In het park. Mooi daar. Ja, heel rustgevend. Hou je van fietsen? Ik leer nog fietsen hier. Oh, leuk. Het is spannend. In Nederland fietsen we veel. Ja, overal zie ik fietsen. Het is normaal hier. Ik wil het beter leren. Dat lukt zeker. Waar koop je een goede fiets? In een fietsenwinkel. Is het duur? Soms wel. Misschien koop ik een tweedehands fiets. Dat is goedkoper. Ja. Maak jij veel foto's? Ja, van steden en eten. Leuk. Hou jij van foto's maken? Soms, maar niet veel. Reizen jullie vaak? 1 keer per jaar. Waar ga je graag heen? Naar Spanje. Mooi land. Ja, goed weer. Wat doe je daar? Zwemmen en eten. Lekker. En jij? Ik wil mijn familie bezoeken. Dat is belangrijk. Ja, ik mis hen. Hoe lang ga je dan? Misschien 2 weken. Mooi. Werk jij ook in de zomer? Soms, maar weinig. Zijn er veel vrije dagen hier? Best wel. Dat is fijn. Ja. Vind je je werk stressvol? Soms. Wat doe je dan? Even pauze. Goede tip? Rust is belangrijk. Ja, dat klopt. Drink je koffie? Ja, veel. Nederlanders drinken ook veel koffie. Ik heb het gemerkt. Hoeveel kopjes drink jij per dag? 2. Ik 3. Haha, veel. Ja. Drink je ook thee? Soms. Ik drink elke avond thee. Lekker. Is er iets typisch Nederlands? Stroopwafels. Ja, heel lekker. Ook haring. Haring vind ik moeilijk. Veel mensen vinden dat. Wat is jouw favoriete Nederlands eten? Pannenkoeken. Die zijn lekker. Wat is jouw favoriete eten? Rijstgerechten. Kook jij dat vaak? Ja. Eet jij pikant eten? Ja, graag. Ik niet zo. Misschien te heet voor jou? Ja. Kijk jij sport? Ja, voetbal. Typisch Nederlands. Klopt. Speel je zelf sport? Soms tennis. Leuk. En jij? Ik jog graag. Goed voor de gezondheid. Ja. Hoe laat ga je meestal naar bed? Rond 11 uur. Ik rond 10 uur. Jij slaapt vroeg? Ja, ik moet vroeg opstaan. Hoe laat? Om 6 uur. Dat is vroeg. Ja. En jij? Hoe laat sta jij op? Om 7 uur.
Dat is beter. Ja. Wat vind je van Nederlandse mensen? Ze zijn vriendelijk. Fijn om te horen. En direct, maar eerlijk. Ja, zo zijn we. Ik leer veel hier. Dat is mooi. Heb jij een grote familie? Ja, best groot. Dat is leuk. En jij? Mijn familie is klein. Ook goed. Ga je vaak naar familiefeesten? Soms. Ik mis die feesten. Dat snap ik. Hoe ver woon jij van je familie? Niet ver. Dat is handig. Ja. Ga je dit jaar op vakantie? Ja, naar Spanje. Leuk. En jij? Ik ga naar mijn land. Geniet ervan. Dank je. Laten we nu verder werken. Goed idee. We praten straks verder. Ja, graag. Tot straks. Tot zo.